Welkom bij een nieuwe aflevering van Collegiaal TV. Vandaag met vrienden en familie. En dit is de Sprite Challenge 2.0. We gaan dit hele glas met z'n allen opdrinken, zonder pauze. En dan proberen we ons boeren in te houden. En we gaan zien wat voor oergeluiden er uit onze keel gaan komen. Okay. Veel plezier. Proost jongens. Proost. Sterkte. Scoor. Scoor. Ja, in één keer? Ja. Slurp, slurp. Mm. In één keer, Abtin, niet vals spelen. Ik moet wel boeren. Ik ook. Ik krijg hem niet op deze. Fuck jullie allemaal. Jullie doen niet eens op, ik doe hem nog op. Wat is dit nou voor gelul, echt? Wat een pijn op de buik. Dit is fraude. Ik heb hem al op. Ik heb hem al 30 seconden op voordat jullie klaar zijn. Fraude. Zo. Voor mij nog een diep. Oh. Kom. Kom. Oh, dit is nog pijn. Ja, pijn man. Ik heb ook hier. Hé Max, waar is Max? Jeetje. Oh. Ik heb hem al op voordat jullie überhaupt... Maar jij doet alsof je nog nooit water hebt gedronken. Oei, echt. Ingeborg, hou het op. Nee, ik kan het Jawel. Dat is de challenge, je moet doordenken. Hé, je hebt vanavond voor Max. Hij gaat mij dood. Ik denk dat hij een beetje... Dat kan toch niet, jongen. Oh. Serieus, trek jij erop. Ja. Ik voelde hem na 15 seconden al. 15 seconden. Ik moet een anderhalf seconde opmaken. Zo. Dorst. Maar serieus, wat voel je daar? Ja, zoals jullie zien hebben we allemaal verloren. Vandaag zijn er geen winnaars. Like en subscribe voor meer content. En vergeet ons niet te volgen op Twitch, Twitter, Instagram en YouTube. En vanaf volgend seizoen doen we alleen maar meer challenges met meerdere mensen. Oh, ik heb niks meer. Oh, jawel. Joejoe! Fijne avond!